Waar is net grut brocht met de Zweedse Pippi Langkous. Het sterkste famke van de hele wereld tilt mij gemak een bolle omheeg. 2 maal 3 is 4. Wie, dat 2 is 9. De stem van Pippi is in Nederland onskietbaar verbonden om Paula Major. Zij spreekt de stem van het reedherige famke bij alle afleveringen in. Bij haar thuis in Bussum krijgt Major de Frieske versie van Pippi Langkous Oelange. Ja, het is ontzettend leuk vertaald. Ja, want ik kan het wel een beetje lezen. Ik kan het niet spreken natuurlijk, maar ik kan het wel een beetje lezen. En dan denk ik, ja, echt goed in de sfeer van Pippi. Ik heb Pippi Langkous, hoe heet jij? Paula Major, haar stem wie onder oren acteren in Suske en Wiske en Harry Potter. Eigenlijk is het niet tijdgebonden. Dat is zo knap. Wat is de kracht daarin? Dat ze heel goed weet hoe kinderen reageren. En wat kinderen leuk vinden. Ik weet nog wel, toen ik het ging doen en toen het uitgezonden werd, toen waren er ook ouders die vonden het veel te gevaarlijk dat die kinderen keken. Die waren bang dat ze Pippi na zouden doen en dat er dan ongelukken zouden gebeuren. Pippi roen over de stritten. Ze roen met de ene voet op een stoepen en met de oren in de goten. Scrooster Matje de Jong is zo grutsk als een pauw. Naast oerzetster is ik grut fan van Pippi. Pippi bestaat 75 jaar. Er zijn dus 75 jaar lang mensen al grut worden met Pippi. En nou mag ik er verzorgen dat er naast ik weer een hele generatie Frieske ben. Grut wordt met een Fries pratende Pippi, maar ik dat hun huid en memmen en pakers en beppers, als ze voorlezen, ik die Frieske taal en die Frieske Pippi heb. En ja, dat is gewoon super. Hoi, Pippi Langkous, die doet haar eigen zin. De aanvoek hoopt dat de Frieske versie van Pippi krijgt zo populair wordt als de Frieske Jip en Janneke. Dat gunst elk band dat Heitemem jongens van het sliepen gaan een verhaaltje voorlezen krijgen van Pippi. En op squalen ik dat juffen en meesters dit voorlezen. Want Pippi, ja, het is ik zo grappig. En inspirerend. En het is een famke wat zich redt zonder ouders. En en het toch heel gezellig. Het is gewoon echt heel leuk. En hoe matje ben we heel tevreden. Ja. Zoend deze week is het boek te krijgen bij de aanvoek. Na je week wordt het boek verwachten in de Frieske boekhandels. Pippi zou voor altijd in Villa Kekelbond in blijven. Als ze deze kant uit zit, dan kunnen we naar haar zwaaien, zei Tommy. Maar Pippi stwaarde alleen nog maar dremerig van haar uit. Doe, blaasde ze het kieske uit. Kreeg de wereld in